Diverse dorpen in Para-Oost hebben sinds zaterdag 24 uur per dag elektriciteit. Dit gebeurde middels een plechtige ceremonie waarbij First Lady Ingrid Bouterse-Waldring, EBS-directeur Rabin Parmisser en minister Jerry Miranda van Openbare Werken, Transport en Communicatie aanwezig waren. Het beleid van onze president Bouterse is hem ook het achterland verder te ontsluiten. We gaan steeds verder en dus ook 24 uur elektriciteit te voorzien. Op 21 december 2016 hadden we in Powaka een grote ceremoniële opening van het project 24 uur elektriciteit Powaka en omgeving. Dit project is grotendeels gefinancierd door de Inter-Amerikaanse Ontwikkelingsbank. Tijdens dat heugelijk feit, dat was in december 2016, beloofde de EBS de resterende dorpen, te weten Ayo, Redidoti, Pierre Condre, Kumbasi, Kasipora, Carolina en noemt u maar op, binnen enkele maanden aan te sluiten op het EPAR-netwerk, zodat ook deze dorpen zouden kunnen beschikken over 1x24 elektriciteit. En ja hoor, het moment is daar. Straks, wanneer de First Lady een ceremoniële handeling gaat verrichten, zal dat een feit zijn. Hiermee zal ook een periode van een heel lang gekoesterde wens gerealiseerd zijn. Zowaar een heel prachtig moment. Met het brengen van 1x24 uur stroom wordt de kwaliteit van uw leven verbeterd en wordt de basis gelegd voor de verdere ontwikkeling van uw individuele omstandigheden en dat van uw woonomgeving. We denken bijvoorbeeld aan verbeterde schoolresultaten, omdat zowel de leerlingen als de leraren 's avonds langer kunnen studeren. Ik denk aan de ontwikkelingen op het gebied van het toerisme, het opzetten van industrieën, commerciële activiteiten en gaat u zomaar door. Maar gaat u vooral zuinig om met deze dure voorzieningen. Help ons om alles in goede staat te houden. Alsjeblieft. EBS, u heeft een zware taak. Laten we eerst beginnen voor de EBS de IDB te bedanken. Het heeft lang genomen, maar het is een feit. EBS heeft een zware taak. Als minister verantwoordelijk nu voor dit beleid, verwacht ik dat de mensen altijd stroom hebben, zonder onderbreking. Dat u de mensen bijstaat en als er uitbreidingen moeten gebeuren, want de fabriek waarover de kapitein sprak is een realiteit. Dat zeg ik u hard. Dat u in ieder geval constant ervoor zorgt dat de gebieden, zoals aangegeven door onze president, uit het donker gehaald worden. Het gaat niet lukken om alle gebieden direct uit het donker te halen, maar als we de aanzet hebben gedaan, dan zijn we op de goede richting. Staf van het ministerie van Natuurlijke Hulpbronnen. Als uw minister ad interim vraag ik u alles eraan te doen om het beleid van deze president voor elektrificatie en watervoorziening van het totale binnenland, om het voortvarend mee te helpen dat het gebeurt. Wij gaan in de assemblee, en dat is ook voor de assembleeleden, zorgen dat wij die wetten erdoor krijgen als het nodig is. De financieringen zoeken om het te doen. En laat u die dromers met de financiering spook. We hebben een minister van Financiën, huisvader van de portemonnee, en hij houdt het echt wel in het oog. Als wij hadden geluisterd naar alle kritieken mensen, daar stroomde bij de tideren. Misabi uwakti langa, matide, den dorpulek, Redidoti, Pierre Condre, Kasipora, Kumbasi, Ayo nanga Carolina, o leta faya echt idee. Ana zomaar o me jaar we bar leta faya. Afaya o let idee. Usap alamala te appreciate den dis belofasani op satu. So lees I take ting, want so lees de voorbereiden langer, want vanaf 2013 ben bezig voor bereiden voor en eindelijk meer afgelopen december Powaka en omgeving bij Makis
we tak stroom. Nou, den dorp die zee, ook is een idee. En hier bijna 300 gezinnen worden aangesloten op lijn EBS. Natuurlijk een mijlpaal, ja. Want we begrijpen dat die ontwikkeling die stroom van nodig. De Umasma, met altijd de powerhouse voor de dorp, voor de gezinnen. Waar met de ijsje of doe die borduur. Ja, op elektriciteit nodig. Dat is ons dan wat die, oh ja, 6 euro kan de 12 euro nog maar stroom. En zo lees, helemaal stroom nodig. Nou, na eenmaal 24 uur wordt die stroom. En, wie want dat kan de jongeren toe. Minowa jere moro dat we nog maar studeren. We alle ruimte voor studeren. En her de eenmaal 24 uur, u kan met contact met de wereld. Wifi daar. Dat want dat te studeren, kunnen jullie dingen opzoeken. Dus jongeren, ik weet niet waar ze zijn, wij gaan ervoor. Tim kom bakka jaya na birti, we want zien de resultaten morgen betreft.